Tijdens het laatste weekend van oktober keert het Oktoberfest na een jaar afwezigheid weer terug in het centrum. Maar dit keer op het Schouwburgplein. Het organisatiestokje is inmiddels door Bert en Geert Pelzer van de Uitmarkt overgedragen aan Gijs Schapendonk en Giel van Briel. We zijn benaderd door hen om met de vraag of wij misschien het Oktoberfest zoals zij dat altijd hebben opgezet, of we dat misschien willen continueren. Daar hebben Giel en ik ja op gezegd. Daar zijn we ook hebben een partner voor in de arm genomen, Roel Kessels. En waarom Roel? Roel is van Stage Crew. Roel heeft heel veel kennis en kunde over geluid, over aankleding, over tenten, over alles en nog wat. We hebben weer meer verstand van bier en aan die kant van het verhaal een stukje sfeer en feestje bouwen kunnen Giel en ik weer vrij aardig. En we hebben met z'n drieën ook al eerder een onderneming opgestart, vanuit waar het heel natuurlijk is om dit door te zetten. We gaan een grote overkapping neerzetten voor maximaal 750 man per dag. We gaan het 3 dagen opzetten. We gaan hierachter een groot food court ervoor zetten. Het wordt één groot festijn hierachter me. Nou ja, het programma hebben we gewoon mooi samengesteld. We hebben lang de tijd gehad eigenlijk om alles uit te kunnen gaan zoeken. Dus we beginnen eigenlijk vrijdag met toch wel echt een hele gave nieuwe band uit Venray omgeving, Vegas Baby. Nou, die jongens staan vooral bekend om heel veel show en heel veel spektakel. Dus ja, dat wordt gewoon echt een mooie entreeknal, zeg maar, waar we mee beginnen. De zaterdag gaan we over naar toch wel een van de topbands van Nederland. De Daredevils. Die hebben zo'n beetje overal gestaan. Hoofdpodium, Zwarte Cross. Ook heel veel show, heel veel beleving. Goede medleys. Dus dat wordt ook gewoon een dag ook wel met heel veel spektakel, heel veel show voor jong en oud eigenlijk. Daarbij worden die 2 avonden ook aangevuld met gewoon goede DJ's uit Venray. Dus dat wordt knallen. Maar ja, dan gaan we natuurlijk naar de zondag waar het allemaal echt over gaat. Zondag staat de Roosenthaler, die staat in de tent. Nou, de Roosenthaler is natuurlijk gegarandeerd voor een groot feest. Een goede band uit Venray, een van de betere Oktoberfest-bands zeg maar, uit Nederland. Die wordt nog eens aangevuld door Imer Hansi, nou, de partymeister op het gebied van Oktoberfesten. Dus we gaan daar wel echt knallen, ja. Ja, op dit moment steken we dus in op de regels die nu gelden. Dat betekent 750 man onder een open tent die aan 3 zijden open moet zijn. We zijn dan natuurlijk wel proberen ook op een creatieve manier daar onze invulling aan te geven. Want ja, wat is nou open en wat is nou dicht voor een tent? Daar zijn we al met allerlei partijen ook mee bezig om daar zo goed als mogelijk te doen. We zijn aan het kijken welke vorm van de verwarming we nog in kunnen zetten. Maar voorop staat het voor 750 man een geweldig feest gaan neerzetten. De kaartverkoop die start vrijdagmiddag om 2 uur, 3 september. Maar we zitten natuurlijk aan een enorme max, want we mogen maar 750 personen per dag hebben. We merken dat er al enorm veel animo over is. Dus ik zou zeggen, als je erbij wil zijn, koop snel je tickets, want voor je het weet is het uitverkocht. De lederhozen en zo, die hangt bij jou al... Ik heb mijn lederhozen weer fijn gestreden, die zitten in de was. Ja. En jij hebt ook je Tiroler broekje klaar hangen al? Hij hangt bij mij volgens mij een beetje verstijfd ondertussen, omdat ik hem lang niet meer aangehad heb. Maar hij hangt nog in de kast, ja, dus dat komt helemaal goed.